tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur. But I love the race. Goedemorgen, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video. Het is zondagochtend, bijna 9 uur. En we gaan naar Spanje. Ik ben in Sint-Niklaas in België. Hier ben ik gistermiddag heen gereden met de auto. 300 kilometer. En nu gaan we vandaag nog 700 kilometer naar Limoges rijden. Dat is midden in Frankrijk. En in Limoges wordt morgenochtend de bus vol met mensen naar mij toe gebracht. En dan gaan we dus naar Spanje toe. Mijn collega is momenteel in Leuven. Die heeft daar geslapen vannacht en vandaag. En die gaat vanavond groep laden in Leuven en naar Limoges rijden. En ik ben daar dus al. Dus ik heb daar vanavond nog een normale nacht. Ik ben vorig jaar met deze groep in Italië geweest. Het is een orkest, dus ze hebben ook repetities. En verder gaan we leuke dingen doen. Dus ik ben benieuwd. Daar is trouwens geen vlog van, want dat is nog voor die tijd. Maar ja, zin in. Spanje. Let's go. 720 kilometer. Dit is de plek waar ik op de terugreis word afgelost. En dit zijn alle bestemmingen waar we heen gaan. Eerste dag naar Carcassonne. Dit is een verblijf. Hier hebben we Barcelona. Ook een verblijf. Santa Susana, denk ik. Ja, Girona. Daar verblijven we ook. Nou ja, in ieder geval. Noord-Spanje. Mooi toertje. We gaan rijden. Getankt. En door. Ik ben nog in België. Dat is goedkoper. He spends his evenings alone in his hotel room, wishing he was miles and miles away. Please spread your wings and fly away. Pull yourself together, 'cause you know you should do better. That's because you're a free man. Arras. Mooi. Eerste 4 uur ruim erop zitten. Ik ben bij Air de la Beauce of zoiets. Even kijken waar we zijn hoor. Ja, eigenlijk vlak voor Orléans, maar ik moet plassen. Kijk, geweldig. Parijs voorbij. Was druk daar. Koffie halen. Ik heb nog een blik koffie gehad vandaag. Ik ben lekker off-road aan het toeren hier zo. Ik hoop dat jij zolang ik jou nog ken aan mij als een schaduw volg je mij. Ah, nou, 4:30. Geparkeerd. Oh, daar zie je geen zak van. Nou ja, geloof me maar. Het is 4:30. We staan geparkeerd bij het hotel. Lekker weertje. Kijk nou hoe leuk. Helemaal niemand hier. Autootje, best gedaan. Ik ga even inchecken, omkleden. En dan gaan we even wat doen, want ik heb zin in McDonald's. En we gaan even toeristisch doen, want ik wil even wat leuks bezoeken. In 2019 ben ik in mijn eentje in de auto een rondje om de kust van Portugal en Spanje gaan rijden in een paar weken tijd. En mijn laatste overnachting was hier in Limoges, ergens op een camping geloof ik. Ik weet niet meer waar dat precies was, maar dat was in ieder geval hier. En toen heb ik iets bezocht en dat gaan we straks ook even doen, want dat vind ik leuk om te laten zien. Dus ik heb hier een soort nostalgische herinnering aan mijn tripje toen. Oké, de kamer voor vannacht. Prima. Lang uit in bad. Oh nee, dat niet. Hallo. Wow, jeetje, ik moest die hele brutte de trap optillen. Man. Super cute. Nou, we negeren even dat daar een bordje hing met privé. Allee. Spreek je een belletjes, hè? Allee.
Château Meiland. Maar die is helemaal dicht. Oké. En nou lekker met die volle pens op de loopband. Dat is fijn. Zo, sport klaar. En dan naar het hotel, douchen en naar bed. En mijn collega is al vertrokken. Het is nu 8:45. Hij hebt om 8:30 dat hij is gaan rijden vanaf Leuven. Dus ik denk dat hij hier om voor 7 uur wel is. Vijf over 9. Douchen, koesen en naar bed. Tot morgen. Goedemorgen. Maandagochtend, bijna 6 uur. Ik werd net wakker met ongeveer 20 gemiste oproepen. Want ik had namelijk mijn collega gevraagd of hij mij wilde bellen 2 uur van tevoren. Want dat kon ik rustig aan doen. En toen ging mijn wekker. Toen zei hij, ja, ik ben er over 100 kilometer. Dus ik moest snel. Maar ik ben klaar. Dus we gaan nu snel naar de auto rijden. Een klein stukje. En dan neem ik de bus over. En dan gaan we naar Spanje. Nou, nice. Koekoek. Dat wel. Ik was fucking snel. Niks vergeten. Let's go. Ik zie hem. Zoek de bus. Ergens achter op een industrieterreintje. Hallo. Dat klopt. Busvingertjes. Jij niet, hè? Jij bent zo netterd. Tot later, lekker koesen of douchen of whatever. Doei! Zes uur 27. ...383 kilometer naar Carcassonne. Zijn we daar om 10:30. Misschien nog even, ontbijtstoppie. Zijn we om 11:15. Heb ik alles? Denk het. Volgens mij is hij mooi zwaar beladen. Ik ben vannacht met René gewisseld. En ik ben jullie chauffeur voor deze week. Ik hoop dat jullie een beetje een goede nacht gehad hebben. Een beetje lekker hebben geslapen. Het is vanaf dit moment nog 160 kilometer tot aan Carcassonne. Dus dat is een kleine 2 uurtjes. Maar we gaan dus eerst nog even pauzeren. Ik had me vannacht niet voorgesteld, want ik denk iedereen ligt te pitten. En om nou iedereen wakker te gaan maken, er was daar niks, geen wc's. Dan maak je ze blij met een dode mus en dan moeten ze in één keer allemaal plassen zeker. Ja, dat was even niet zo handig. Die Mac die was natuurlijk nog dicht, het was 6 uur, ja. Dus ik denk, weet je wat, gewoon rustig doorrijden en dan zien ze vanzelf dat er een ander achter het stuur zit. Goedemorgen. Morgen. Goedemorgen. Goedemorgen. Goedemorgen.
Nou, even 3 kwartier erop zetten nu. Voor de zekerheid. En we hebben de tijd om op tijd in Carcassonne te komen. Dus ik denk, maak maar 3 kwartier. Ik weet niet zo goed hoe lang ze daar zijn. Had ik kunnen vragen, heb ik niet gedaan. Wij staan nu bij Air de Nose Vert. Iets met groen. Air de Nose Vert, dat is net boven Toulouse. En wij moeten tussen Toulouse en Narbonne zijn. Dus nog 1,5 uur of zo daarheen. Ja, jongen, lekker weer. Het was net 6 graden op de thermometer, maar hallo. Maar ik heb geen jas aan en ik heb het niet koud, dus dat is mooi. Goedemorgen. Merci. Tot maar. Bouge-toi. Jezus. Kijk, goed voorbereide mensen, houden we van. Een programmaboekje met een puzzel erin. Ik ben nu al fan. Mijn horoscoop van de kosmische gids. De maan, jouw beschermster, bevindt zich deze week ver van huis en trekt jou mee. De onbekende energie drijft je vooruit richting de volgende straat, het volgende plein, het volgende avontuur. De sterren voorspellen dat je meer ziet dan de dagplanning toelaat en minder slaapt dan aanbevolen. Gelukkige kleur, de kleur van de volgende bestemming. Dat is een lijpe horoscoop voor een buschauffeur, of niet dan? En wat er overal te doen is en zo staat er ook in. Santa Susana. Oh ja, strand. Hoppakee. Er is een DJ, een partyband en een bewering dat je niet vroeg in je bed gaat geraken. Nou. Ah, hier zijn we weer aan toe. Zeker. Al een boekje bij zeg. Ja. Tof hè? Ja, weer goed voor elkaar. Chelsea muziek spelen. Gaan jullie dat doen bij die port? Op de binnen. Ja, oké. En hebben jullie ook instrumenten in de bus liggen? Ja. Of, oh ja, Die is ook onderweg. die bakwagen. Ja, die is ook onderweg. Ja, camionet. Heb ik onthouden van vorig jaar. Geen bakwa. Ja, wij zijn gewoon bakwagen. Ah ja. Nog 148 kilometer. Even kijken, het is nu 11:45, dus dan zijn we er net voor 11:30. Wat krap hier. Ze moesten er uiterlijk 11:30 zijn, dus perfect. Het is inmiddels al 14 graden. Lekker man. Ik ben gehecht geraakt aan die leuke plek. En ik heb niet de zorgen van het goed bestuur. Daarvoor gekozen hebben gaan wandelen, uiteraard. Goed opletten, want rechts is verboden voor 6 ton. Daarvoor gaan we naar Cosmo. Kijk, ja, denk ik Susanna. Daar staat als Susanna. Nou, het is nog een minuut of 5 en dan zijn we in Carcassonne. Doe maar. Die buschauffeur wijst ook deze kant op. Lukt het om hier te staan of gewoon wist gewoon ineens naar die bus pakken? Nee, we gaan hier staan, maar je staat nou voor mijn spiegel. Sorry. Dus ik kan nou niet insturen. Zo. Ja hoor, hier kunnen we wel eventjes uitladen. En dan rijd ik daarna aan het einde van de straat door naar de busparking. Ja. Even kijken of dat gaat hoor, met de deur, want die rand is vrij hoog. Wow. Echt net. Ja. Ja, dat gaat net met die ophang. Waar ligt alles? Sowieso de skibak. Oh. En Oké. Dus daar mag alles uit. Ja.
Zo, alle instrumenten eruit. Even zien. 11:30. Ze hebben hier om 4 uur een concert. Optreden. Kijk nou. Dat is toch goud? Dus we staan hier de hele dag. Het plan is om 6 uur te vertrekken. Dus dat wist ik eigenlijk ook niet. Nou ja, trouwens. Ik wist wel dat op papier staat 8:30 vanavond bij het verblijf. En het is niet zo ver meer. Dus als ik logisch had nagedacht, dan kon ik het weten. Maar... Geniet hoor. Ja, weer een fantastisch handige lange bus mee voor deze locatie. Maar goed. Een heel mooi wegdekje ook vooral. Wauw, ik heb helemaal vakantiegevoel. Kijk dit nou, dit is toch goud? Een paar 100 meter naar de busparking. 400 meter naar de busparking. Ik koop gewoon een kaart. Een hele vreemde busparking. Zal ik hem ook omdraaien? Dat is misschien wel handiger, want dan kan ik 1 keer achteruit steken en dan rij je recht op de slagboom af. Zo staan ze ook op Google, maar ik ben eigenwijze stekel natuurlijk weer. Ik denk, ik rij hier wel een rondje. Hoe wil je dat ook doen als hier 100 bussen staan? Die weet even niet wat hij wil. Oh, toch eentje verder. Oké, ik ga hem ook omdraaien. Goed voorbeeld doet volgen. Hij staat al te kijken, deze man. Hier, fucking scheef. Maar hier gewoon recht is. Oh. Ja, binnen millimeters hè, hier zo. Oké, ik sta scheef. Ik ga hem verplaatsen, want hier kan ik niet tegen. Ik sta nog scheef. Moeilijk parkeren, hè? Ja, beter. Waarom heb je altijd zoveel spullen mee? Zal ik je vertellen? Hier, hoppakee. We gaan de beentjes even bruinen, want ik ben zo wit als een melkfles. Het is hier hartstikke mooi weer. En de vraag was, waar is je step gebleven? Nou, hier. Die had ik de laatste keren niet mee, want ja, ik ga niet door de sneeuw steppen. Geen succes, denk ik. En in een dubbeldekker heb je heel weinig bagageruimte. Dus ik dacht, laat ik dat lekker voor de mensen houden. Maar ik had hem nou wel meegenomen. Ik heb een skibak erachter hangen trouwens. Dus er was genoeg bagageruimte. En ik wist ook dat deze mensen een camionet, een bakwagen mee hebben. Ik heb me even omgekleed. Ik heb helemaal vakantievibes. Ik heb lekker 6 uur voor mezelf. Dus hoe laat is het inmiddels? Ja, 12:30. Kijk, skibakje erop. Nou, geweldig. Cringe. Oké, ik heb voor de motor een statief gekocht. Maar ja, die kan ook gewoon op mijn step. Dus we gaan dus even lekker steppen hier door. Door Carcassonne. Carcassonne Douwen. Oh, die step is ook chill. Ik heb dat ding best gemist eigenlijk. Nou, dikke sidequest. Waar de fuck ben ik dan? Where am I? Leuke straatjes, daar moet je
goed wezen. Hier, Carcassonne op de snelweg. Hartstikke idee. Ah, daar is de Basic Fit. Mooi, gesport, gedoucht. Dat is ook altijd chill. En weer naar de bus. Ze hebben een rugzak vergeten met bedankjes voor na hun optreden. Dus die moet ik eigenlijk even brengen. Ik hoop dat mijn step genoeg batterij heeft. Daar moet ik heen. Handdoekje even drogen. Oh god. Dus ik loop nu met een dikke rugzak om. Ik hoop dat ik de goede heb gepakt, want ik moest hem zelf uit de bus halen. Ik zei, ik hoor bij de groep, ja show me. Dus ik laat die WhatsApp zien van, kun je mijn blauwe tas brengen? Dus nu ben ik binnen. Want ik moet een kaartje kopen, maar... Kaart? Camera? Merci. Merci. Dat is toch een mooi busje vol, of niet? Oké, ik ga naar de bus. Airco aanzetten, want het zal er wel crematie over zijn inmiddels. 6 uur rijden is de bedoeling. Vanaf hier. Dus ik moet nog en naar de bus en weer terug. Ik kan weer rijden. Ik kreeg net een appje, we zijn klaar. Dus ik ga mijn kaartje afrekenen voor het parkeren en dan gaan we. Ik ben benieuwd wat het kost. Niet naar gekeken van tevoren. Hoe lang sta ik hier? 5 uur en 54 minuten. Wat zit het ook weer voor scheid? Oh, een tientje. Nou, yo. Daar gaan we niet moeilijk om doen. Payment accepté. En bereken u graag. Wat doet iedereen?
Zo doen we dat. Zijn er trompetten? Die harde tussen. Ja. Ja. Ja, oké. Oh, sorry. Silver Spring. Even kijken. Oh. Doen dus de beeld op. Mooi. Even kijken. Het is 6:02, timing. 187 kilometer naar Can de San Felices, weet ik veel. Villa d'Ascens is het dorp. En dan zitten we daar in een of ander huis. Dus we rijden nu eerst richting Perpignan en dan zakken we gewoon recht naar beneden. A9. En dan gaan we Spanje in. Maar dan zitten we eigenlijk vlak boven Girona. Midden in een of ander zandpad zitten we. Maar goed. Zullen we dit busje eens even thuis brengen? Want dit was dus een booste bus hiervoor. En die reed altijd op Spanje. 530 pk onder de kont. Speciaal voor in de bergen. Hoppa. Mooi toeren. Bijna. Ze zijn hier in de markt toch gestuurd, die trompetten en dwarsluiten. Prachtig. We gaan Spanje. Dat is nu trouwens een mededeling van praktisch. Meteen. Voilà. España! Viva España. Oké, en ik heb een vrouw en die schudt heel erg nee. Dus die zegt dat ik hier niet kan komen. Volgens mijn beide routes wel. Zagen jullie die mevrouw net lopen? En die helemaal nee zat te schudden? Dat belooft wel goed. Moet ik eens gaan zien? Of gaat het lukken? Nee, het past niet. Ah, het past niet. Nee, dit was echt zo smal. Kijk, hier moesten we doorheen. Maar ik denk dat als we rechtdoor gaan, rechts-links, dat we er dan wel komen. Het staat hier ook verboden van vrachtwagens, dus, maar we maken nu dus even een rondje om het dorp heen, soort van. Nou, ik weet niet, het was in ieder geval vrij smal, ja. Het is geen dorp om mijn bus rond te rijden, dat is duidelijk. Oei, No, auto nee. rijden. Ja, wat? Moet hier zijn, meneer? Wat is? Waaide die even? Hij deed heel boos. Kijk, daar hadden we doorheen gemoeten, door die straat. Ik zie, dat was wel erg krap geweest. Holy moly. Ai. Ja, misschien is het voor het einde van de straat.
Zou dit de 16 ton zijn? Nou, dan heel snel eroverheen. Nee joh, valt wel mee. Hey. Dan moeten we hier achteruit in, ja. Kijk, Ja, daar is daarop. het. Ja. Oh, dat wordt ook nog wel leuk. Ik kan er echt door, niet? Ja. Echt doorgaan, Ali. Ik wil dat slapen. Ik zie nog geen hoor. Ik zie nog geen houten hutjes. Ik zijn al lang op. Kom op, jongen. Voorlopig. Kijk, want anders zal ik die foto van zwemmen nooit doen. Ja, want ze hebben de foto van zwemmen gemaakt. Lekker. Spanje dit alweer. Ook zo'n baardje, een lang baardje, een dotje. Oh, hè? Deze horen bij jullie. Ja, Die zijn niet al. Ja. Verrassen. Bah. Nou, Nou. dat was leuk. We zijn er. Yeah! Ja? Daar ook een treintje. Nee, ik heb... Busje even opruimen. Nou, eens even kijken. Einde werkdag. In Spanje. Catalonië. Ja. 410, 570 kilometer gereden vandaag. This is for all the lonely people. Van Limoges naar... Nou, 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30 heb ik gewoon 14 uur en 20 minuten gemaakt. Nou, dat hield ook niet over dan. Nou, mooi dagje. En morgen... Oh, maar... raadplegen we de Holy Bible even. Carcassonne... Castelvolite de la Rocca. Oké, Castelvolite. Nou, ze waren vergeten door te geven dat ik mijn eigen beddengoed mee moet nemen en handdoeken. Dus dit is de status. Adem in, adem uit. En de vraag was of de douche het deed, maar die doet het wel. Ik weet alleen niet of die warm is, maar dat zien we dan wel weer. Laat ik nou toevallig net een deken in de bus hebben gegooid waar ik lekker onder kan slapen. Dus dat komt goed. En die handdoeken, nou ja, er zal hier vast wel iemand met handdoeken zijn, toch? En anders heb ik er zelf ook eentje meegenomen, want zo handig was ik wel. Ik zit in een huisje met allemaal mensen. Oh ja, en ik heb nog gevraagd of er een sleutel is van die deur, want ik wil graag dat mijn deur op slot gaat. We eten pasta soep. De vorige keer in Oostenrijk hadden we pannenkoekensoep. Heel vreemd. Kijk, handdoeken. Ik zit in dit huisje en hier zijn allemaal kamers. En daar is nog een huisje en er moet verderop nog een huisje zijn en daar gaan ze zo feesten. Nou, veel plezier. Even geslapen. En de sleutel. 10:30. Douchen naar bed. Morgen een of andere wandeling ergens in een geitendorp. Zien we morgen wel weer. Pas om 11:00, dus uitslapen. De koesen, en tot morgen. Morning. 10:30. Ik ben er weer klaar voor. Ik ga naar de bus. En dan breng ik de groep weg. Ik weet inmiddels ook wat ze gaan doen. Ze gaan een wandeling maken in de berg of zo. Dus ik zet ze ergens bij de pomp eruit. En dan gaan ze lopen. En dan heb ik een paar uur voor mezelf. En dan haal ik ze vanmiddag weer op. Busje even opstarten. Vannacht, het was hier super koud. En heel gehoorig. Ik ben denk ik gisteravond / begin van de nacht wel 10 keer wakker geweest. Van al die mensen die hier in en uit liepen en zo. Nou, en dus koud. En geprikt door muggen. Ik ben 1 dag in Spanje. En er zat me de hele tijd zo'n beest om de kop te vliegen. Dus die zal ik vanavond even terugpakken. Hallo, Perro. Perro is de hond in Spaans. Hallo. Hallo. Dag hondje. Dag. Ben jij
zo lief. Ga ik je aaien? Ik hou niet van hondjes aaien. Oh, ik heb geleerd dat ik mijn hand laag moet houden. Omdat het vorige beest ging grommen. Ja, jij bent wel lief. Ja, mooie krullen. Heel schattig. Er liep hier vanochtend een vrouw. Ik denk dat ze in de keuken werkt of zo hier. En die stapt uit deze waggie. Ik zag haar, maar dat is mijn raam daar in de hoek. Daar. En ze liep zo langs die bus en toen stopte ze en toen pakte ze haar telefoon. En toen ging ze een foto maken van de bus. Me. Cute. 58 kilometer. Maar Castellfollit la Rocca. Mooi bochtje was dat. Overhangende bomen. Dat scheelde weinig met een tak. En dan moet ik nou naar links, dus daar de snelweg van. Ik wil graag naar de snelweg. Past precies met die bomen. Dikke stuif achter ons. En dan komt er nu nog een haakse bocht naar links en dan zitten we op een N-weg. Is de bedoeling. Carretera Madrid. Hoe de buitenkant van die bus er nou uitziet. Oh, hier kan ik misschien mijn raam wel even wassen. Als de varkens. Zo kijken ze ook naar jullie, hè? Zoals wij nu naar hun kijken. Mooi, de bus is leeg. 12:30. Daar lopen ze allemaal. Ze gaan wandelen, korte en lange wandelingen, weet ik het wat. En ik ga tanken, bus wassen. Dus even kijken wat het hier kost. Want op de pomp staat 2 euro 4. Maar het schijnt dat als je dus naar binnen gaat, dat heb ik van de week in België ook al zelf meegemaakt. Als je binnen dan gaat afrekenen, dan denk je, is het niet voor buitenlandse wagens. Dus ik zal eerst even met 100 liter kijken. Als het dan voor 2 euro zoveel blijkt te zijn, 2,03 euro, dan gooi ik hem vol. Want dat kun je niet vertanken natuurlijk. Thuis in Nederland. Ja, ik ben geboren om uit Slover te zijn. Goed, ik had hem even op 120 liter stopgezet. Ik ben eerst naar de kassa gelopen en ik moet 1,96 euro de liter betalen. Dus ik gooi hem vol. Het was wel moeilijk met betalen. Eigenlijk deed mijn betaalpas het hier niet, maar uiteindelijk deed hij het wel. Dus ik zeg tegen die vent, more fuel.
handige hoogte ook. Mijn camera heeft kuren. Verdomme. Mijn DKV-pas doet het niet en die gebruik je normaal gesproken om te tanken. Waar je in ieder geval in het buitenland. Ik heb ook eentje van Aral en BP en dan heb ik nog eentje voor thuis om te tanken. Maar hij doet het niet, want er was iets afgegaan op de grote rekening. Dus we zitten aan het limiet voor het hele bedrijf op DKV. Dus ik moet het nu gewoon pinnen met mijn zakelijke pas. Dus dan doen we dat. Maar mijn raam is lekker schoon en ik ga even een dorp verderop, 9 minuten rijden, voor supermarkt. Die mensen die vragen of ik wat water ook wil meenemen, nou dat snap ik, want het is 21 graden, ze zijn in de bergen aan het lopen. En voor mezelf het boodschappen hier voor in het koelkastje. Papa, beter zicht! Ik heb hem gewoon naast de rotonde aan de kant gezet. Hier is het de winkel. Dat mag hè in Spanje. De groeten ermee. Ze zien mij niet. Zogenaamd, ja, zeer topgasten, maar ook. Ja, dat was heel tof om mee samen te werken. Tak lichter. Ja. Dat ging soepeler. Vanavond het dak eraf? Nee. En al wat reacties op uw... Dank Nog u. water. Hoppa. 5:10. Ik ga de bus even opruimen. Want ze hebben vandaag geluncht in de bus. Lunchpakketje samengesteld hier. En dat hebben ze in de bus meegenomen. Dus het zal wel een volle boel zijn. Dat geeft niet. Kijk. Hier staan allemaal prullenbakken. Dus ik kan het ook meteen weer kwijt. Dus dat is mooi. Opruimen met die Joy. Einde land. Om 17:20 en we hebben vandaag 131 kilometer gereden. Rol maar door. Rol maar door. 7 dagen, 7 nachten, vele dromen nog te gaan. Alles weer klaar. Nou naar mijn kamertje. Haha. Kikkers. Mooi. 11:05. Ik ga douchen en naar bed. Morgen weer dezelfde tijd vertrek als vandaag. Ik heb nog een extra deken gescoord, want ik had fucking koud vanochtend. Het is hier koud, mijn kachel doet het niet. Tot morgen. La couche. Morning. 11:15. Spulletjes inpakken naar de bus. En dan gaan we vandaag naar Girona. Ik zet ze af bij een, weet ik veel, volgens mij zit het een sportachtige locatie of zo. En dan hebben ze concert en ik ga de hele dag wachten. En volgens mij gaan we pas vanavond om 10:00 of zo weer terug. Dus we hebben weer een dagje voor onszelf. Wat nieuw. En morgen dan
vertrekken we naar een andere locatie. Dus vanavond ook even mijn spullen inpakken en zo. Beter, want ik heb het echt gehad hier. Het is hier zo koud. Het is vandaag ook niet zo mooi weer nog. Misschien in Girona wel, maar... Dus we gaan het zien vandaag. Let's go naar de bus. Ontbijt, een hamburger met een of andere rijst, salade en koffie. Mooi, 11:35 gaan we vertrekken naar Girona, 30 kilometer ongeveer. Of dus, nou ja, net na 12 zijn we daar. Daar is de busparking, zie ik. Mooi. Maximaal 15 minuten uitstappen hier. Nou, top. Zo, 1 kilometer, 1,5 naar de busparking. Het is hier eigenlijk dit watervalletje volgen, hè? En dan zit hij daar. Hartstikke leuk. Goed geregeld hier. Ik ben nog nooit in Girona geweest. Maar deze groep die heeft alles heel goed voorbereid. Ook voor zichzelf. Dus en mijn voorbereiding is eigenlijk goede afzetlocaties bekijken. En ze hebben zelfs de busparking al uitgezocht. Alleen adressen niet zo gedetailleerd. Dus wat ik doe is dan op Google Maps typ ik in parkingbus. En dat werkt in heel veel landen, werkt dat. In Frankrijk moet je vaak even autobus intypen. En in Engeland is het een coachparking. Maar als je daar een beetje mee zit te kloten. Of gewoon alleen parking. En dan staat er wel bij autocars of buses. Goed, krijg je in elke taal wel iets vaak. Busparkplaats in Duitsland. En dan krijg je eigenlijk op Google Maps vrijwel altijd resultaat. En als je je verveelt, even inzoomen en kijken waar bussen staan in bepaalde straten. Als je denkt, oh, dit is een vrij brede straat. Of als ik ergens langs rijd, dan pin ik ze. Nou, zo kom ik altijd aan mijn busparkings. Ook terwijl ik al in een stad ben, hou ik de ogen open en pin ik ze vast. Want net reed ik ook ergens langs en toen zag ik ook weer een parking. Ik denk, nou, die sla ik even op. Ja, en grote steden, vooral in zulke landen, die hebben gewoon één plek vaak waar je dan betaald kan staan. En die achterafstraatjes, dat moet je echt even weten. En dat is vaak ook ver buiten het centrum. Dus ik kies er nu voor om lekker op die gewone parking te staan. Ik sta daar ook de hele dag. Ja, een beetje centraal. Zoals in Carcassonne van de week was een tientje voor de hele dag. Ja, dat kost geen drol. Wat dat betreft ben ik best organized met mijn ritvoorbereiding. Als je als een kip zonder kop achter je navigatiesysteem gaat aan gaat rijden, dan is de kans natuurlijk groot dat je misrijdt en in straten komt waar je helemaal niet moet komen. En om dat te vermijden moet je gewoon voorbereiden waar je heen gaat. Vind ik prettig. Ook aanrijroute is heel belangrijk. Ik kom nu van de bovenkant van de stad binnen, want we zitten aan de bovenkant. Dus eigenlijk volg je gewoon de ring. En ik ben waar ik moet zijn. Nou, intussen zijn we bij de parking en hier is een aanrijding geweest. Beter uit je doppen kijken. Rijd dan even door, joh. Ga dan hier stilstaan. Ik zie wel een bonnetje daar achter het raam. Dus dit zal inderdaad een betaalde parking zijn. Die blauwe heeft een bonnetje. Hij niet. Hij ook niet. En zij ook niet. Oh, hij heeft een groene kaart daar liggen. Oké, nou dat is al best. Misschien is het dan gratis. Ik ga vragen aan die mannen. Even lekker met jou aan de lijn. Nou, ik stond even te socializen met de Belgische vrienden. En ik ga nu omkleden en sporten is de bedoeling. Ja.
Nou, inmiddels is het 5 uur. Gedoucht, aangekleed. Ik ga even op zoek naar een Mediamarkt, want die schijnt hier te zitten voor een externe harde schijf. Want die van mij is bijna vol. Dus dat is een paar minuutjes die kant op stappen. En dan ga ik wat eten ergens en dan bij het concert kijken om 7 uur. Anders kan ik straks mijn vlog niet opslaan. Dus ik denk, ik moet maar even een nieuwe hebben. Kijk, daar zit een beverrat in het gras. De universiteit, o sigui, de fet, Spaanse fan. Tip van Nathan. Lekkerste ijs in Girona kun je hier halen. Dus dat gaan we doen. Aha, dus dat was er. Evenement gaande. Nou ja, geen bon op de raam, dus dat zal wel goed zijn. Zo, we keurig netjes eromheen geparkeerd, toch? Niks los. Wow, het is hier lekker warm. Omkleden. Busje opstarten. En dan ga ik. Het is 9 uur. Dan rijd ik gewoon vast naar ze toe. Hoe lang sta ik hier nu? 9 uur en een kwartier? Kan dat? Super. Met Tirza? Hey Tirza, we gaan direct vertrekken van het plein naar de busophaalplek. Ja, ik ben ook onderweg, dus ik sta zo meteen klaar. Ja, tot direct. Tot zo! Tot zo. Ja, nee. Als je water verwacht, maar er zit geen water in, dan ga je dus zo'n hoofd trekken. Even tussendoor. Als jullie nog een knaller van een hit willen voor in de auto. Als jullie nog een knaller van een hit willen voor in de auto. Staat op Spotify. We hebben geen... Hoeveel mensen hebben jullie? Oké, ik zie echt helemaal niks.
Verder? Kunnen we zo morgen nog een beetje inladen? Jawel hè? Ja. Hebben jullie nu genoeg ruimte om te partyen? Vuilniswagen komt hier zelfs om 10:30 s'avonds nog. Nou, het is 10:30 geweest. Ik ga de bus nog even opruimen. Nieuwe zakjes ophangen. Stoeltjes even rechtzetten en zo. Zodat we morgen weer verder kunnen met onze reis. Want we gaan morgen namelijk eerst naar Barcelona. En dan naar een ander verblijf in regio Barcelona. We zijn nu in regio Girona. Ik sluit deze vlog hier af. Ik deel hem in 2, want dan heb ik tijd om dit te bewerken. En zodat het online staat. Dus zodra deze video online komt, dan lig ik in Barcelona in een hotelkamertje. Als je het een leuke video vond, doe dan even een duimpje omhoog. En hopelijk lukt het om voor 8 juni 50.000 abonnees te halen. Zou leuk zijn. Dit is namelijk het 1-jarig jubileum van dit YouTube kanaal. En als je zo kan missen, laat even wat hypepunten achter. Want we staan ook met de laatste video weer de hele week op nummer 1. Superleuk. Dankjewel daarvoor. Ik ga douchen en koesen. Tot de volgende. Doei!